voorstellen aan de kijkers. Hartelijk dank voor de uitnodiging. Een goede avond, een geliefde. Mijn naam is Ruud Rink. Ik ben een dienares van de Allerhoogste God. Ik ben om het volk van de Heer te dienen. Halleluja. Dit is mijn eerste boek. En de naam is de kracht van de naam. En u hoort het reeds. Het gaat over namen. En deze namen zijn gevormd met de verlossingsnamen van de Heer. Yo kisi genade en mino hora intro toen simoro langa. Want tire we hebben twee belangrijk onderwerp. Sowieso eerste onderwerp dat de Atori voor Antoine Jou getuigenis aan Amakong voor delen naar jou. En het tweede onderwerp zou je hebben naar SVB die Tori. En omdat misabi oswar wechtig de toestand is idee, dan mino meka intro toen simoro lang, maar dan ga je gelijk van de mij takasani. Je hebt bepaalde mensen die we gaan gelijk met de deur in huis vallen. Je hebt drama met Casamoro modern, de mataki. We gaan met de deur op tafel vallen. Mino sabi. We gaan tramataki, we gaan met de deur op tafel vallen. Anyway, we gaan door today. Meneer Antoine Jou. Goedemiddag, welkom in je studio. Fijnwaai. Goedemiddag. I go rustig aan mij. Gaan tangen. Yes, brother Antoine Jou. Denk, is mijn noem se bel. Boy. Brother Antoine Jou, you just so today. We alamalashi atori na Facebook. Samsa eigenlijk, of ko bigi so. Paybego of Pigmoto. Well, me weg mo pa. Also, tak me para esse que tak me guasor gu for shaman na sor gu tak wego na ngamek werk samen hier. We gua Thomas Eiland fugo dus Miro ook persoonlijk. Ik ben cameo, cameraman journalistiek voor ministerie van Volksgezondheid. En we gaan leggen vast een vaccinatiecampagne naar Thomas Eiland voor de eerste keer. Dus na go, trapo go. Dus ik ben die een plane bij de onderweg naar Thomas Eiland. Precies. En als we pas, we gaan tum sipara. En net op het akkat van we vrij, we gaan tum sipara, want ik na Paranam als een afgevende plaats, kan je alvast zien dat aan de para tum si voor foto's zien. En op een gegeven moment, we zouden zien dat ik een plane met een noodlanding. Zij kan vertellen eigenlijk over een moment voor een plane met een bestrijd voor een noodlanding. Dat is eigenlijk. Zo, we kunnen ons pampisi van hier staan. Voor de PC, want die gaat dan niet dat ik die mag liggen en ik ga het ook party achter je kan dus ik ben vergeten dat te doen. A piscina heb alles aan mij actie en een groot skin piscina heb. A gewoon tijdens hoe de bezig geeft. Nee, men praat vaak over turbulentie, precies. Toch? Hoe denk je aan turbulentie? Want gewoon ineens a plane zaka gewoon prap. Asaka een trapje even tussen einde de wal. Ja, saka een tree. Ik heb boksen aan wasan. En nu vanaf na pino bigi a piloot draai bijna aan de knop. Hij draait de knop. Hij draait aan de knop. En dan moet je mooi vaststaan. Je best doet het zijn piloot. Je best doet het zijn piloot. En me lukken. En dat me snap het. Me snap voor mijn piloot kies van gevoel ik ben kalm. Maar je bent verstaan dat wasan. Mi verstaan wel dat wasan nipsa. Maar mi dat samsa. Maar een piloot, mi de dankbaar dat een piloot ben gewoon kalm. Heb je een vrouw? Ze was gewoon kalm. Als men gewoon kalm gewoon, aparte versie gewoon ligt niks op sta. En ik begrijp dat vanaf het moment dat hij mij moeite voor zoeken aan presie, dat een map, want hij zoom aan map, hij dan een telefoon, een iPad, hij zoom voor luku, bij elkaar landen eigenlijk. Ja. Dus vanaf dat je nooit dat hij van, ligt niks niet roken morgen. Maar als mij begint luku den schrijven, nou dat niks zit.
We putu vertrouwen tak, maar we putu vertrouwen tak piloot tak eens dat ze aido. Maar we zien dat de Sanfa-play niet reageren. We zien dat next niet reageren, want we saka no mo. O play, ayuda ta play ne saka. We saka igo, we zien dat we saka. Tanga las mi bigiru tak ma mi no denk tak asaka di we saka ja so na lando wo lando. Want mi ne si presi fu lando ja. Mi de gado dankbaar tak katifan a motor kiri toevallig pe wan main bede, want if wan main no bedrapen, o reipsa o men bigi water nanga o men bigi busi. Toch? If a be kiri pe de busi nanga a watra de. O mes mai tak katifan a chintori sa kon Holland ta pa watra en so tak a moment dat ya be de wan heel trust story. Ja, dus na saka we saka, mesi dat boy saipsa, no usia make wan boch. Push wan main nanga wan heel bergi. Met dat dit gaat niet gebeuren. A plane ego richting Abergi. A plane ego richting Abergi. Like als we landen, tap als 10 staat afstand in Amen. Maar met je takat van ja, odo een box. Ne van afdrapen, neem je dat mijn telefoon direct. Want 2 minuten met iets van, door 29 minuten eerder zo. Ik ben met een snap. Met die mensen snap, ik van takat van mij want. Bemoedig misleid voor de kalm. Met mijn snap, maar ik misleid mijn carrière. Met dat gado tek presi, hele neemt die plaats. Gado tek presi, dat is aan de chef saja zo, na, one top sani. En als saka, doe sai zo saka, neem je dat zo probleem, hoe saka tap a banti koti direct, of je dat hoe fadon tap grond. En we slijzen gwe. Ne alles maar bike bari na plane. Ja, je staat, dat is mijn bara zo sani. En zo, maar eerlijk gezegd, me dat na emissie dat mijn bara gewoon hele neemt die plaats. Gado take presi, gado do je roko. Maar mi klem misref in a plane. Mi klem misref en awan kodo sa mi verstaan. Me shipa we seki, we rijden naar Abergi. Maar you talk van het, you say, a moment die je ontdekt dat je wansan no boom na play. Dit was maar bij Luku desrevi, maar eigenlijk a sfeer bij de stap een moment dat in a play. Was het een sfeer voor stilte, kalmte, voor vrees, voor angst, voor bijvoorbeeld kotaki, je beka lazy af voor deze maar fesita, terwijl mij bericht dat je me klari, die zijn aan de laatste Europe, me fa sfeer bij dit op een moment dat was maar beka nu aan brede vete. Wambrede no bomande mogelijk. Omdat eerlijk gezegd Minoluku vanaf het moment dat Minoluku baka soseer. Minoluku baka soseer. Omdat mi ebije beroko mi in de nota kapifan. Is er ergens een parachute hier? Ja. Mocht het zijn wasani opsta, is er een parachute hier. Dat niet bige luku links rechts. Mi zou wel mi aifa do even tap a. Ama vrouw sabe de rechts voor mi baka a piloot. Emi luku. En emi si dat efesi Frans hier normaal. Baka ting die ook op de wala malafadong. Die utaki dat ik begrijp takatifan en nu wan bij de angsten. Alle trouwen bij de skrekkie takatifan. Boy, wat gebeurt er hier? Maar terwijl, want je taki appelin is saka, je staka appelin is saka 1, 2, 3, kotaki kodere kiezen uit, want binnen een moment dat appelin op appelin is vrij, dat eigenlijk in een lucht je hebt baan. Je want appelin free, je want baan. En gewoon appelin free. Heb ik begrepen. Is dat appelin free? Je want baan, like voor top strategie. Je hebt Rangulamweg, je hebt Padvanica, je hebt Maagdenstraat. Is dat dus even wat je rijdt in Maagdenstraat, dat die Maagdenstraat. Zo ook to appelin die want bepaalde baan. Is dat wie? En de appelin moet zakken. Bijvoorbeeld, tenminste bij die grote vliegtuigen is het sowieso zo. De appelin moet zakken. De appelin is zakken in een bepaalde fase. De man onder de zee, zij controle appelin. Want eigenlijk een piloot doet het voor het appelin dat loopt. Je mag die instructie constant, dat je zakken een bepaalde trim, zakken zo, noem maar op. En een piste die appelin is zakken. Een piste die appelin is zakken. Neem aan taki. Want je taku de kalm, maar je zitaka sane go mesto. Dat niet breed aan een vraag dat want om maar denkt dat te weten dat het is eigenlijk een plane, een noodlanding. Ja. De karo een noodlanding, maar aan de moro, maar de udoro grond en bij de noodlanding moro. Maar het lijkt op een noodlanding. Want Osaka beheerst. Osaka wel beheerst. Ik zei op dat de media dat trouwens zo.
de chara piloot ko even want afos atino be mas don. Behalve dat de pijn atino be mas don at akabe wan shiden smagra. En zo. De tijd dat ik van in de wan boom staat na be wan shiden de chara ko mit petje af voor je. Petje af voor je voor afasifa you set aptisi dat de one. En of dan één keer pam no. Amek mooi voor landen rusten. Na die ameka boch. Neem je wel dat ik van a boch like de wan dat de draai on boch voor kan landen. Nee, misschien dat ik van abog dat met toemtje scherp en alle afstand chateau toemtje, we gaan het niet halen. Vanaf dat je niet de bewust dat, hey, wow, dit. Dan zie je naar je seizoen. Maar je bent op kans voor communiceren naar deze mafia op het moment dat hij... Nee. Allemaal naar bar, bij. Allemaal bar op het moment dat hij... Maar je is het bar naar baka, je is het bar aan misei. Dat is waar, no maar maar tak moro. Maar die appelin fado ishitaki ifira sela Mi fira. ikistela Ja. ikistela van taken die appelin fado ja ikisasla en ishitaki idete sana eerste sani sakoy op ik twijfel want om sa politie na ade kuda je vrouw aksutaki adolescent aksutaki fais de na klas ja ide zeker takano dre sana no ma pika fra want tedre na le grill Ja. die zei na le a vrouwelijke ataki overtuig me taki ano dre dat no na echt. Wow. Die padom ik kies asra. Abe moeilijk voor de zeker taki idee of is ook op is kinde. Ja, maar gevaarlijk man. Want een vraag daar zo. Maar stel niet even een vraag, maar mijn mama tegen je maar maar afvat spa. Je stelt een vraag daar zo. Baka die oefadong. In seconde me denk je mensani. In seconde voor sansa me denk je natakati van. Ai Antoine, dit was het. In Libi wan Libi en dit was het. Die nog oefadong. Minemi alles aan een blackout de kari. Alles aan dongro. Mi oppo mi vier tak mi oppo mi ai. Maar mijn is next moro. En na eerste prijs zakko in me. Natak. Zo. Mi de help. Want dat is een blakka. Ja. En zo. Me vier tak me feti. Me feti. En dat toe van unakik babam. Ala miske hat mi. Mi oppo mi ai ma ala san dongro. Ne mi oppo mi ne de chiso moro. Ne mi si ala san e kochi waser. Ala san e kochi waser. Ne no pas me kombe. Dus wel mi stel mi te vraag dat. Is het echt? Mi de ete. Ja. En men neemt aan dat want eigenlijk persoonlijk heeft me dat zo meer dat ik klop het af maar once maar sam sabi vadanga play da bijna in ego sukuli biwan fa des maar fi go om aan een pis disi na een soort verwachting de kom en fa hier wat standaard bij dit. Want op een gegeven moment de kisa boskopo taki a prinsa Antoine Dini mino sapsa de here na noodlanden de here of de here taka plin fadon. Maar pa moment dat bij dit. Persoonlijk bij een man. Oké. Baka di ufadong if mi ka gapi si disi pos mi kota na antor. Ja. Baka di ufadong di mi oppo mi ai di mi ala san coaching bay di mi dry le coup sei a pilote ne mi si a pilote na brudo na infesi mi si a pilote ek ai bar ana man kombe mi jumpo saka uit a plane mi dry lon toe mi dik a pilote pour uit a plane mi loncha de kota van afstand mi era dat raf baka sei bar mensen dingen gelijk uit die plane dat kan ontploffen die meer ontploffen en mi denk ik mi wang mi denk dat ik van mi kis wan chin krachti of mi feel like ma wan chin krachti mi jumpo saka mi go pour a pilote want de mek mo dif chara chimeje 40 jaar pour uit a plane nga mi collega nga ito want radama ala man suken passi en a pilote dat de bedwelm helemaal en zo mi dikke pour mi loncha net op afstand dimi door het op afstand neem mi pilote mi collega e bar dat ik van pain neem mi sakas donen sei voor troosting baka de mi sakas don sei mi collega
niet meer met kwam, me want draai even, voor ik mijn tas. Neem je dat next, misschien een rokomoro. Alles aan slap. En zo, ik ando wan bekan beweeg eventjes eten. Neem je draai haar tas mee. Haar tas kon crossbay. Neem je tek telefoon. En ik op wan bribe dat kati van, wan ma begi, kan kibri wan chin. A bribe dat wel me abi. Dus ik tek mijn telefoon, ik had een paar centjes. Neem je bel. Dan ga mijn laatste kracht die me dat, maar kan je me bellen? Kan je bellen? Want meer dan vrouw begint tegen dat kati van, je belt te goed is, dan me verstaan dat ik kan niet lang praten. Ja. Neem dat maar, kan je me even bellen? Nee, dat ik me naar bel te goed jaren. Abu me bellen. En zo. Maar dat ik die al leg neer, dat ik van het was denkeling zo. Dat me me bel. Die me bel dat, wat is gebeurd? Nee, ik denk dat maar me fado naar een plane. Me fado naar een plane. Nee, me mag gewoon gebed direct. Me man nou warrior. Ja. Suma sap me man nou warrior. Me mag gewoon gebed direct. Abi gen begi. Ik kar ala de ye, akar ala de. Wat me taking? Atak ala de ye in a plane. De smasan gome. No ye ne kwe. So bi gen begi en zo. Me feel trang op een moment dat en later mi ko begrijp dat ik van die ategi a familie, die midden dat trouwens mi ko lees de berichten in familiegroep, alle de berichten en zo. Dus bakken die aan elkaar als je naar voice naar groep dat mensen aan het vallen naar een play. Mi ko begrijp dat de verstand dat nou af half dood de bokken met naar dat trouwens zo. Dat de beverwa. Ik verder kem ontas maar die zit hij bel waardoor je een voor met afstoot. Me bel dadelijk bakken met de bezig. Hallo? Hallo? Ik ga terugbellen, ik ben bezig. Waarom bel je constant? Yes. Die en no, ipsa. En sana de reactie, want vrienden, kennissen, met iemand die dat die baben druk. Extra druk. Extra druk. Eigenlijk laat me dan extra druk. Adi dat die tangan lag bang op tap status dat ik van mensen sorry ik kan a pijn ik kan niet bellen. Ik kan niet bellen want me begrijp wist nou me toe. Me te me was dat voor ons maar een belangrijk zo'n situatie zou ik bellen en zo en alles maar bel con collega matki alles maar bel con brada. Awan kodo telefoon san beka teki na te me shita me my bel da mi teki even mi take 3 of 4 call ne me shita ik kan niet te me get taki da mi ede is bang en zo en dan bek is van vreselijk boy dadelijk mo contact daar zo da mi dede da mi no tak tum si des dat ik gezegd van mensen ik kan niet bellen maar het was druk alles maar dat Antoine hoe gaat met je en zo mi ne bon put next baka do vader mi ne bon put next op social media maar ik zei van de missie mi brada dat sterkte broer mi Lucas aan mi denken kom dat ga ik het zetten en zo en dat toch mi kies ervoor dat ik van moet gewoon me giga do grand tang via social media me kies de wansa ne be brief dat gade basta dat gado kan voor wans maar uit dede letterlijk dede heb ik dat geplaatst en baka dat bam telefoon silent. Ik dacht wel belangrijk zijn de auto dat je piloot op een gegeven moment dat mensen eruit want apply kan take fire. Normaal dat het gebeurt, maar in een case is die aan opstaan. In een case is aan opstaan en aan correctie en aan piloot taken, aan piloot naar bij de bijzijn zeg maar. Want dat ben dan mi baka en een want je meisje 40 jaar ben gona stuma ben gona godolo. De ben gona godolo dus hoe dat ben gona stuma's eiland. Dat rabar hij heeft niet zoveel slag gekregen, nog is voorslag. Mijn bel beetje. Ja, en ook is voorslag en in de tranga ete a opa door van plena bartak mensen eruit a plena ontplof. Die meer ontplof dan behalve dat opa, dan ben verstapa krachtig mopo. Dus mishi a olie efadong, a mishi lek olie efadong en zo uit a plane en zo dus dan ik vast niet verstaan wat dat werkelijk al ontplof. En daarom make me kies atranga, gado kim atranga voor go poer a piloot. Maar hoe dit op afstand, me denk ik dat boy, de drie camera voor de pressie drapen en zo, camera foto toestel, alles aan de drapen. Mi wan go poer den sani. Dat die mijn collega daar was zitten, ik heb geld in mijn tas, dat kon niet meer belangrijk no. Maar hoe wan go poer den de rijkdom voor me, wan go poer aan hun slippers aan mijn baia, dat is het toe. Maar
stak aan een ontplof. Die man kon, de bel, de dek, dat bel. Helikopter, to helikopter, shaka kon. En meer de kuta kati Vanuit dat ministerie? Nee, de bel zorg en hoek. Oké. En dat vanuit zorg en hoek, to helikopter koteku gelijk. Ja, maar hier het basana reden voor Sambeda oorzaak. Wel, voor de oorzaak naar zorg en hoek, de ambulance koteku, en vanaf drape, mi no want mi dat eerst was naar hier aan reden, precies, want die bestemmen is, je bent actie wat is gebeurd, wat is misgegaan. Dat mis abi, want appelé saka ina look toe, prap, maar mi no sta sanen. Uno staat tak na vanaf drape eigenlijk aan motorkiri. Motorkiri. Vanaf drape in de wal aan motorkiri, maar dat wisten we niet. Na die ambulance rijden nee, een collega voor een piloot actie, na piloot komt bij je zo. Nee, de actie dat je, wat is gebeurd? Na tak, in tak drape tak ati van, bo een motorkiri er, motorkiri na loopt toe. Dus daar drape me hier dat aan motorkiri, dus dat was ik 100% zeker dat ik van me afzien wat is gebeurd, misa baride. Ter afronding, Antoine, staan al les zij leren uit Asandisi? Al les zij leren uit Asandisi, nadat, altijd tegen een vervoer, begigi a vervoer. Begigi a vervoer na boto, wagi, bicycle, brom, na kwan schiet gebed. Ik heb wel gebieden, want ik ben twijfel, dus ik mingo. En ze me wakker door de schreef, zat hij op, me lukken de plinten. Hier neemt die plaats, volgens mij niet twijfel zo. Dus terwijl, want ze daar passeren kon. Maar, me begi, maar die me gusto in a plane, meestal we potu anu tapa vervoer en we begi specifiek a vervoer. Ja, motor, alles aan. Maar dat heb ik niet gedaan. Dus dat is een les aan me leren dat ik van altijd te me gaan pressie, maakt niet uit. Want om mij af te zeggen, Antoine, ga je nog vliegen? Ik denk dat ik weer ga vliegen. Maar het heeft een proces nodig, het is nou een proces. Boskopo getuigenis voor Antoine Joe en like Pataki inderdaad. Tegen jou ik wil een plane, waggy, bram, maar ook tegen jou samen bij Sigrid Akwile, Biggie. Want je weet maar nooit, even goed wat fietser bij Kaipsa appelen sa kanenta. Dus Biggie aan Winsang, maar Winsang gewoon aan een foto waka, Biggie. Ja. Omdat een plan voor Afianti, maar verschillende strategie. En API Siribina dat je moet nakko. Maar we bereiden dat we op Antoine eten voor nog een aantal jaren. Voor jaren eten, we Antoine Odia. En over dan plane, maar wie ook toen over dan plane. Amen. Ja toch? Amen. Wie ook toen over dan plane. Maar wat een ervaring. Omdat Misabi laatst nog mee tegen want maar voor zijn geval taki eigenlijk te appelen oppo. Op moment ze appelen lona baan en na oppo, je nou een vriendje. Ja nou man, we zie je MP, we zie je soldati, we zie je president, we zie je rechter, we zien nou kon econom of een kon jurist. Jij bent een vriendje op dat moment. En na Gado e bopal. Gado e bopal op het moment dat maar ook toch gewoon tegen wat Gado bopal. Maar we willen leggen nadruk dat we chaplain oppo. Dat je nog maar taki expert eruit. Precies. Many thanks Antoine. En natuurlijk we volgen de verrichtingen via Sataki. Je nou een jongman aan het talent. Je staat bij studio D. So, we sabi een soort hoedanigheid dat je aan het ralisi. Maar de deur van de Radio Associé is altijd open. Kan ik even wat zeggen? Ja, tuurlijk. Ja, ik dacht niet dat ik sabi een soort hoedanigheid. Ik denk, hoedanigheid zou je bakana promote mijn single, maar we want drop one give thanks single about de hele situatie die ik ben al bezig. Hoe ik ga ook rantangi voor Sado. Oké. Dat me want mooi Tori. Antoine Joe. Rantangi. Wang Dejo, isabi usawa trouwens Orfeo en deze is de jongere broer van Benan Taki van Antoine.
Zo, Antoine, jij niet. We taken een break en dan we komen terug naar Tori voor SVB. Want de tijd is niet onze beste vriend.